Is de camper alweer een beetje schoongemaakt en uitgestald? Oh, de camper. Ik verstond niets anders. Ja, nee, hij is helemaal clean, hij is helemaal weer, maar hij is wel weer klaar voor de volgende vakantie. Maar we gaan een reisje maken naar Griekenland. Wederom, niet in de camper, maar het zou wel kunnen. Hij is er klaar voor. En het reisje naar Griekenland, dat wordt een muzikale reis. Ja, dat wordt een muzikale reis. Borden gooien, sitaki dansen, alles zit erin. Het is weer mulder en mulder zoals we dat gewend zijn. Ja, duidelijk. Lekker uptempo feest. En Danslag Zing, zo heet het liedje. Dus we gaan naar Griekenland. Met dit weer op komst, jongens, moeten we dan wel naar Griekenland? Of kunnen we gewoon ook in Nederland blijven? Nou ja, als je, voor mijn gevoel, als je, ik bedoel, vanavond in Apeldoorn ziet, het is lekker weer. Hoef je eigenlijk helemaal niet in het buitenland. Maar een muzikaal reisje, ja, we moeten toch iets, hè? Ja, tuurlijk, wij komen met een Griekse plaat, dus iedereen die moet naar Griekenland. Dus ik vind dat iedereen op moet naar Griekenland, ja, natuurlijk. Nou, we hebben de videoclip opgenomen. Daar zijn ze nou mee bezig. Dus ik denk met een week, 2 weken, dan komt hij uit.